Dit is officieel de kleinste auto ter wereld. En dit ben ik. Nee, grapje. Dit ben ik. Ik ga 24 uur overleven in dit ding. Oh, Jezus. En dat is niet het enige wat niet helemaal lekker gaat in deze video. Dus blijf vooral kijken. Ik heb hier een timelapse camera en hier een klok opgehangen. Zodat jullie ook echt kunnen zien dat ik er echt 24 uur in heb gezeten. Want anders geloven jullie motherfuckers me niet. Dit is dus de Pion P50. Volgens het Guinness Book of Records officieel de kleinste auto ter wereld. Hij is 137 centimeter lang en 104 centimeter wijd. Ga er maar vanuit dat hij ongeveer net zo groot is als een gemiddelde auto. Topsnelheid 50 kilometer per uur. En hij kan niet achteruit. Yeah, that's it. Om het mezelf nog iets lastiger te maken, heeft mijn goede vriend Michael een route uitgestippeld die ik moet rijden. Maar bij elke checkpoint ligt wel een beloning op me te wachten. We zijn onderweg, mensen! Ja joh, voor ik het wist was ik al bij de eerste checkpoint, hé. Alright. Die hebben wij totaal niet net 5 minuten geleden hier gewoon neergezet. Totaal niet. Tada! Kon je denken, wat is dit? Dit is een mini koelkast. Je ziet overduidelijk hoe verrast ik hier was. Wow, yo, een mini koelkast, hè? Wat geniaal bedacht. Want het is ook een mini auto en een mini koelkast. Welk geniaal persoon heeft dit bedacht, joh? Een mini koelkast! Dat is grappig, hé! Een mini-koelkast zonder drankje is als Roblox zonder lelijke graphics. Dus besloot ik naar de supermarkt te rijden. Onderweg begon ik dit autootje te waarderen. Ik voelde me onoverwinnelijk. Niets in de hele wereld kon mij nog tegen. Holy fuck! No way! Ik raak niet snel in paniek, maar dit gezicht ziet er toch uit als een paniekerige papi. De deur is letterlijk weggewaaid. Tja. En dat is ook niet zo gek, want er is zeg maar een tandtoezieke storm gaande hier in Engeland. The Met Office has issued a rare red weather warning and says conditions could see flying debris resulting in danger to life. De voornaamste reden voor mijn nogal emotionele reactie is omdat ik dit slechte nieuws eens moet gaan vertellen aan mijn Britse vriend Alex. Dit meen je niet. God, dit is dit vind ik zo kut. Kijk, Alex is de eigenaar van deze auto en ik heb zijn auto geleend voor dit filmpje. Deze auto, die na een uur rijden dus geen deur meer heeft. Vanaf het eerste moment dat ik Alex ontmoette, vond ik hem al een fantastische kerel. Dus daarom vind ik het extra kut dat ik hem nu het slechte nieuws moet gaan vertellen. Alex. You okay? Not really. So I'm not joking. This is basically what happened. The door flung. The door just... I feel very sorry, because I'm not sure what we should do now. Ik ben letterlijk 1 uur en 25 minuten bezig. En hij vloog eruit, joh. Alex zei dat hij wel even mijn kant op zou komen. En na 10 zenuwslopende minuten was daar Alex. Ik wist niet hoe ik hem zou aantreffen. Was hij boos? Teleurgesteld? Woedend? Straks begint de kaart in mijn gezicht te schreeuwen. You know what? These things happen. I feel horrible about it. You can stay in there. Nou, dat viel gelukkig mee. 2 tie-wraps en een touwtje verder hoopte ik maar dat alles verder bleef zitten. Want tijdens mijn avontuur merkte ik dat het toch aardig begon te stormen. Holy shit! Cheers, als die boom op deze auto valt. Oh, en mocht je er nog niet door hebben? Ik ben trouwens in Engeland, want deze auto is zo zeldzaam dat je hem bijna nergens kan vinden. Zelfs mijn vrienden van Glow Movies konden deze auto niet vinden. Hey, maar dit is wel echt de kleinste. Ja, volgens het Guinness Book of World Records is officieel de kleinste. Hey, goed. Succes, de rustig. Ja, ik zag je die comment al typen, ja. Je hebt deze video van Glowmovies gehad. Nou, nee. Dit was puur toeval, oké? Okay? Want als je goed kijkt, heb ik in december al contact gezocht met Alex. Dus verwijder je comment maar weer, voordat je geroost wordt door mijn kijkers. Mijn koelkast was nog steeds onbemand en daar moest verandering in komen. Ik ben naar je, mate. Why not? Chris, come on. I'll get you a sandwich. Can I give you some cash and then you get me something to drink? Brilliant. Oh, wait. That's it. But is that sandwich, coffee and water? Thank you so much. You're welcome. Altijd lekker zo'n voorverpakte, plakkerige boterham. Dat was hij dan, mijn tweede checkpoint. Tijd om erachter te komen wat voor absolute schat hieronder zit. Wat hebben we hier? De kleinste smartphone ter wereld, mensen. Leuk hè, die mini smartphone. Maar ik had eigenlijk meer behoefte aan een mini wc. Ik moet pissen. Maar doordat de deur vastgebonden zat, kon hij niet zomaar opengemaakt worden. Dus... Ja, dit ga ik doen. Gaan we. Ja, nice. Wow. Daar ging ik weer. Door weer en wind in de Pion P50. Niemand kon mij stoppen.
haat deze versnellingsbak zo erg. Hello. Hello. Mijn auto is weer stuk. I have a hard time with the gear stick. It sounds like the clutch might have slipped again. Toen Alex mij geholpen heeft met mijn deur, heeft hij een schroevendraaier meegenomen die ik nodig heb. Dus hij komt nu weer hierheen om die schroevendraaier te brengen. Het gaat niet heel soep. En terwijl Alex onderweg was met gereedschap, had ik mijn auto inmiddels ingericht als kantoor. Ik zou gesponsord moeten worden door deze shit. Je last begint te krijgen van je lichaam, dan is er eigenlijk maar één ding waar je echt behoefte aan hebt. En daarom pakte ik de kleinste smartphone ter wereld. I was wondering if I could book a massage for tonight. I really need it. You really need it? Yeah. How are you feeling? Well, horrible. Die vrouw weet niet wat ze gaat aantreffen. Terwijl ik niet kon wachten op mijn massage, kreeg ik dit berichtje van Alex. Hey man, sorry for the delay. Het duurde al ruim een uur en ik begon het koud te krijgen. Ineens realiseerde ik me dat er misschien wel iets anders aan de hand was. Misschien liet Alex mij wel gewoon zitten. Misschien was hij nog wel boos van die deur en was die glimlach gewoon een puur toneelstuk. Of nog erger, misschien heeft Glow Movies Alex wel betaald om mij hier in de steek te laten. Ik kan hier toch niet de hele nacht blijven, joh. Die Alex is een vieze, vuile tip. Yeah, thank you so much, Alex. I thought you were leaving me. Yeah, look at the condition of it. It's not ideal. Take this one. Applies it, yeah. Gaat het ons lukken? Of is dit het einde van ons avontuur en moet ik de komende 18 uur hier blijven staan? Don't know if this is gonna work. Dit is het moment van de waarheid. Let's give it a go. That's good. Yes. It worked. Yeah. Yeah, I did it there. Alex verwisselde nog snel even een band. Dat had hij op zich ook eerder kunnen doen. Maar goed, daar ging ik weer. Onderweg naar de volgende checkpoint begon het al aardig donker te worden. Oh, hier was ik al bang voor. Nee, hier was ik al bang voor, mensen. Laat ik het zo zeggen. Dit zorgt ervoor dat ik niet meer uit het raam hoef te klimmen als ik moet plassen. Ik ga dit gewoon doen. Ik ben het aan het doen. Dit voelt zo fucking raar. De plaszak is gevuld. Dit is echt weird. Dit is gewoon mijn urine. Gadverdamme zeg. Wat doe ik hiermee? Ik moest door en begon honger te krijgen. Dus nam ik de snelste route naar het dichtstbijzijnde restaurant. Ik zit op de snelweg. Godverdomme. Hé, dit was helemaal niet de bedoeling. Je snapt zelf ook wel dat met 50 km per uur op de snelweg rijden geen heel goed idee is. Zieke file veroorzaakt. Ah, oh, wat kan. Zo dom dit! En toen ik daar mijn vijfde bijna doodervaring aankwam bij de vreedschuur, merkte ik pas hoe populair ik werd door dit autootje. But I need to throw something in the trash. You can throw it away. Thank you. Oké. Okay. I think you should wash your hands now. Ik heb gewoon een klein jochie mijn pis weg laten gooien. Can I have 100 hamburgers, please? Is this a joke or serious? No, I'm serious. Excuse me. I hope it fits. You hope it won't. Why do you need 100 hamburgers? I'm hungry. I haven't eaten all day, so. You haven't eaten all day. You need 100. There's another bag to come, by the way. How are you going to fit in there? I'll just try. That's it. Yeah. Oh shit. Thank you. I got echt zin in frietjes. Just let the burgers maar sitten. Anders. Would you mind pulling the car backwards? Fantastic. Het is niet handig dit. Al die burgers in mijn auto. Later. Deze auto besturen voelde als jongleren met 6 ballen. En daarom was het tijd voor... Okay, so let's start with the head massage. Yeah, let's do this. Zo, dit is wel echt helemaal top. Deze massage begon nogal te lijken op een schattige drugsdeal, dus besloot ik door te rijden. Ik was trots op mezelf dat ik het al zo lang volhield. En als je trots op jezelf bent, verdien je een beloning. I would like a drink, is that possible? Of course it is, sir. What could I get for you? Yeah, that's fantastic. Alcoholvrij biertje? Ja, ik moet nog rijden, hè. Dus, Na deze goudgele rakker besloot ik naar het huis van Alex te rijden waar ik de nacht zou spenderen op zijn oprit. Oh, so you made it. Hey, yes. Daar lag ik dan, ingepakt en wel in mijn POP 50. Ik heb de hele avond Roblox filmpjes gekeken in mijn zelfgemaakte drive-in bioscoop. Want ja, Roblox, weet je, dat is gewoon fucking vet, weet je wel. Oké, ik begin oud te worden, maar dit is mijn manier om connected te blijven met de jeugd, weet je wel? Dus, come on. Ik kom er echt achter wat voor slechte blaas ik heb. Ik moet echt alleen maar pissen de hele tijd. Ik had trouwens wel echt fucking weird gedroomd. Ik droomde dat ik boven op een berg stond en dat ik daar zo'n lekker donker biertje aan het drinken was, weet je wel? Zo'n donker zwart, zo'n Guinness. Dat dronk ik, jongen. Ik dronk het in één klap leeg. Oh, wat een droom.
Heerlijk. En terwijl ik langzaam wachtte tot het licht werd, kreeg ik onverwachts bezoek. Nieuw vriend. Ik voelde meteen een connectie met dit poesje. Dus besloot ik haar te vernoemen naar de persoon die voor het laatst zo op mijn schoot had gezeten. En Beyoncé, ja, Beyoncé. Ik voelde me zo eenzaam dat ik zelfs tegen Beyoncé begon te praten. Deze auto is voor jou eigenlijk gewoon groot, hè? Kijk, ik ben een mens en voor mij is deze auto klein. Jij bent een kat en voor jou is deze auto groot. Is toch raar eigenlijk? Toen liet Beyoncé mij helaas in de steek. Beyoncé, ik dacht dat we vrienden waren! En nadat Alex zijn zak had laten zien, trakteerde hij mij op een ontbijtje. En terwijl ik genoot van mijn Engelse eitje, besefte ik me pas dat de storm was gaan liggen. Pas nu zag ik in wat voor prachtige omgeving ik was. Kijk even mee, joh. Yo. Met nog 1 uur te gaan was het tijd voor de laatste checkpoint. Het beloofde een aardige uitdaging te worden, aangezien ik een flinke heuvel op moest klimmen. Dus besloot ik even te tanken. Ja, dit moet ook gebeuren, hè? David wants it. Sir, I need someone to pay. Okay, do you want me to pay for you? There you go. Ja, mensen hier zijn aardig, hé. I'm gonna give it to my granddaughter. Okay. I've got a hij geeft mijn wisselgeld gewoon aan zijn kleindochter. Hé, dat was niet de afspraak. Ik krijg nog £5 van je vriend. Ik dacht dat je me wilde helpen. Daar ging ik, onderweg naar de grande finale. Nu wordt het tricky. De laatste checkpoint boven op deze steile heuvel. Je kan het, kom! Tijdens deze laatste klim realiseerde ik me iets. De support die ik de afgelopen video's heb gekregen is ongelooflijk. Wow, dat uitzicht! Ik had er nooit van durven dromen. Voor iemand als ik die al 10 jaar bezig is op YouTube, is het constant een uitdaging om nieuwe... Hey yo bro, laat gewoon zien wat die laatste checkpoint is. Ja, wacht even, ik ben even bezig met mijn diepgaande eindtekst, oké? Okay? Het is dus constant een uitdaging om nieuwe dingen te bedenken, maar jullie reacties zijn ongelooflijk. Het motiveert me zo erg om nog meer vette video's te maken dit jaar en daar wil ik jullie voor bedanken. De cijfers zijn geweldig, maar het mooiste vind ik toch wel dat... Yo, ben je al klaar of... Ja, jezus, laat me dit even afmaken, joh, hey. Het mooiste vind ik toch wel dat ik de afgelopen weken zoveel nieuwe, mooie mensen heb ontmoet. Elvis, Teddy, Richard, Roestam, Jesse Klaver, Beyoncé en natuurlijk Alex. Dat is waar het om draait. En als mij 1 ding duidelijk is geworden tijdens het maken van deze video's, dan is het wel: dromen worden werkelijkheid. Als een lekker donker biertje aan het drinken was, dat dronk ik. Ik dronk het in 1 klap leeg. Proost.